Nou ja, ik ben inderdaad een ronde aan het maken langs een aantal van de eilanden van ons koninkrijk. Begonnen op Sint Maarten, waar we inderdaad gesproken hebben over klimaatverandering en over het beheer van de afvalberg die daar is. Dat is wat mij betreft heel goed gegaan. We hebben daar samen projecten. We hebben ook op Sint Maarten en ook op Curaçao, het tweede eiland wat ik heb bezocht, niet alleen maar projecten bekeken, maar ook gesprekken gevoerd natuurlijk met bestuurders en gesproken over het thema slavernijverleden, wat een groot onderwerp is eigenlijk op alle eilanden en zeker ook in Nederland en belangrijk om te bespreken. En datzelfde is hier vandaag aan de orde, want ik ben heel kort eigenlijk maar dit keer op Aruba. Wel jammer, maar het is een kort bezoek. En ja, we zijn hier nu bij het Nationaal Archief, waar we net samen met de Nationale Bibliotheek en andere stichtingen hebben gehoord over wat de Collection Aruba is. Een heel mooi project waarin de digitalisering van de archieven plaatsvindt. En waarin het dus mogelijk wordt voor iedereen om thuis op de computer te zien wat er allemaal in het archief zit. En dat is natuurlijk heel belangrijk, want het wordt niet alleen maar gedigitaliseerd, maar ook toegankelijk gemaakt. Doordat er vertalingen zijn van die oude teksten, oude brieven, oude documenten die heel moeilijk leesbaar zijn soms, omdat het slordig geschreven is of in een soort Nederlands wat eigenlijk niet goed leesbaar is. En het is heel fijn dat daar heel hard aan gewerkt wordt om dat allemaal inzichtelijk te maken. Dat is heel mooi. Zo'n archief, dat is echt vind ik echt een soort van grote schatkist. Hè. Er zit ongelooflijk veel mooi materiaal in over de geschiedenis van in dit geval het land Aruba. Vanaf eigenlijk al het eerste begin van dat hier mensen actief waren in het bestuur, de kranten, de foto's. Er is van alles te vinden. Er zijn natuurlijk ook hele belangrijke documenten in het kader van dat thema van het slavernijverleden. We hebben net een heel mooi register gezien van wie de tot slaafgemaakten waren die hier op het eiland aan het werk waren. En waarom dat natuurlijk ook heel belangrijk is, omdat ik begreep ook van veel mensen, ook vanuit de regering en anderen, dat eigenlijk dat slavernijverleden hier op Aruba niet zo'n groot onderwerp is, niet zo speelt. Terwijl we hebben gezien, en dat blijkt een van de laatste bevindingen uit het archief te zijn, dat voor een hele lange tijd de inkomsten van het land voor een groot deel bestonden uit belastingen die werden geheven over mensen die tot slaaf gemaakt waren. Mensen die in het huis werkten van mensen die slaven die tot slaafgemaakten in dienst hadden. En dat is denk ik ook wel heel belangrijk om dat te zien. En nu ook gewoon te kunnen opzoeken, ook als je hier woont, wat is er nou precies gebeurd in ons land en wat voor rol speelt dat? En ook wat voor rol speelt dat in de persoonlijke geschiedenis bijvoorbeeld? Nou ja, dat is eigenlijk ook al vooral zien we omdat het voor heel veel mensen een ongelooflijk belangrijk deel is van hun geschiedenis. En zeker hier op de eilanden speelt dat een rol. Maar dat is ook in Nederland zo. En we weten dat volgend jaar herdenken we 160 jaar geleden is slavernij afgeschaft. Maar we weten dat eigenlijk nog heel veel onbekend is over wat het betekent voor mensen persoonlijk, wat het voor hen persoonlijk betekent. En dat is vaak heel groot. Maar ook wat het betekent voor de verhoudingen binnen de maatschappij, in het land. En daar willen we graag heel veel meer aandacht aan besteden. En dat doen we in Nederland ook, omdat de regering heeft gezegd dat we heel graag een reactie willen geven op een rapport dat geschreven is over dat slavernijverleden. En waarin erkenning een hele belangrijke rol speelt. En het ook met elkaar veel meer leren weten over wat er gebeurd is in het verleden. En wat dat ook nog vandaag de dag betekent.